Pam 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 pam. On a starry night, on the 7th of January, in the beautiful Mortyville, a strange event shook the whole town. Pam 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 pam. Ik heb zoveel honger. Waar is onze vriend toch altijd zo laat? Ja, ik weet het ook niet. Allee, roep. Jack! Zonder jou. Jongens. Altijd te kom laat. Kom nou aan tafel. En je laat het paard altijd van. Oké, ik... Ik heb gehoord dat we misschien een verrassing kan krijgen. Maar ik heb niks te vinden. Ja. Jake, wat heb je bij? Een tijdmachine? Waarom zit er een knopje van mijn auto op, Jess? Kijk, er zit een verpakking van een tijdmachine. Dus je drukt op deze knop en dat... Maar is het erg als ik een bad neem? Het is aan het sneeuwen. Ja. Kom mama naar binnen. Kom. Maar het is toch superleuk als het sneeuwt. Jake, kom mee naar binnen. Het is iets te hevig. Ik ben al binnen. Ik bedoel, Jill. Nee, Joe. Ja, oké, ik ga hier slapen. Oké, Jake, slaap wel. Slaap wel. Slaap wel iedereen. Slaap wel. Nachten dromen. Dat zeg ik altijd. Niets. Mag ik de voice-over? Ja. En toen ze sliepen, ze wisten niet dat het gebeurde. Nog niet. Jess? Oh. Wat gebeurt er, vrienden? Joe en Jill, word wakker! Joe en Jill! Jake, wat moeten we doen? Joe en Jill! Oh, wacht, ik denk dat hij te klein is en bij mijn ouders is vergeten. Oké. Good job. Hier, steek die er maar in dan zo. Kom, snel. Jij zet het licht. Oké, alsnog. We kunnen gaan. Ja, ga maar. Oké, rustig omhoog. The night was over and they were gone. On their way to a new dimension that was yet unknown to them. New dimension.